Hey, welkom in dit vakantiefilmpje waar ik mijn familie ben gaan bezoeken in Portugal. Op weg naar Portugal, heerlijk voor een week, even lekker de warmte weer in. Met geweldig mooi uitzicht moet ik zeggen, zo hoog de hemel in, of niet soms. Aangeland in Faro is het eerste wat je wilt doen, is op het strand gaan natuurlijk en genieten van de frisse lucht. Opvallend is dat je echt van de wind en de frisse zeegeur kunt genieten met je oren en ogen dicht. En natuurlijk even de mooie stukken van de omgeving verkennen is ook vermakelijk genoeg om daar even iets van te leren. En vooral als je met je blote voeten door het zand en het water loopt, voelt het aan als massage voor je lichaam. Daarna verkennen we uiteraard de natuur en in de omgeving rond de riviertjes in de bergen. En aangezien het daar vrij rustig is, gebeurt er langzaam toch best veel goede ontwikkelingen. Vooral om onafhankelijk te kunnen leven speelt de landbouw hier in Portugal een ontzettend belangrijke rol. Nu we inmiddels ook in een wereld leven waarin duurzaamheid veelal voorop staat, viel het mij op dat mijn familie eigenlijk veelal van die zaken al lang op orde hadden met hun compostering. En om iets van compostering te begrijpen moet je minstens snappen hoe bacteriën leven. Letterlijk leeft. Vroeger verbouwden de bewoners in de buurt druiven voor wijn. De olijfbomen waren de enigen die het al die tijd hebben overleefd. Dus het is een haalgebied. Een gebied waar je haalt. Alles met mate. En ja, de schapenboer in de buurt graast er af en toe wat en laat er wat schapenmest achter. Maar ja, wat mijn familie zag is dat dit land hier weinig oplevert. Het ontbeert regen en wellicht ook bemesting. Maar door het land te maaien en te hooien kun je het gewas dat er nog groeit gebruiken voor het maken van compost. En mijn vader wilde mij wel uitleggen hoe je met weinig middelen daarvan gezonde compost kunt maken. Mooi pa. Mooi. Mooi uitzichtje. Mooi regen erbij. De plaats waar ze wel planten zouden kunnen telen is te ver van hun huisje en niet te controleren. Dat is beneden daar bij deze rivier. En zo kwamen ze erop om de tuin maar dichtst bij huis te doen. En daar heb je natuurlijk ook wel compost voor nodig. Meestal composteert men afval. Met deze methode composteert men grondstof en daar zit wezenlijk verschil in dus. En dus vroeg ik mijn vader hoe het nou zit met van hooi omtoveren naar vruchtbaar grond. Door middel van een composteringmethode. Dit is dus de natte bak. Kijk, dat komt hier lang. Dat is dus de opwaartse druk. Is gelijk aan het gewicht van de verplaatste vloeistof. En die stenen, dat is 25 kilo en dit is ook ongeveer 25 kilo. Dus opwaartse druk van 50 kilo. Zo. Dit is dus bamboe, oftewel riet. En dat verrot niet onder water.
moet dit eerst stijgen. Dan kan de lucht erin en het water eruit. En dan ga ik die bak vullen, overbrengen naar die bak. En ondertussen, als het water eruit zakt, kruipt de lucht er uiteraard in. Oké. Dus als hij onder water zit, dan is het dus vacuüm. Ja. Ja, er zit dus geen lucht, maar wel water. En dan gaat het water eruit en dan trekt de lucht erin. Ja. En op dat moment begint het eigenlijk al, want het is nu 20 graden, begint de bacterielever, wat al aangezet is door het percolatievocht, dat begint nou al op gang te komen. Ja, ja. Dan zet ik hem even hier neer. En nou ga ik hem vullen. Ja, precies. Weet je wel, met die kadetjes die daar... Ja. Deze methode kan ook gebruikt worden door mensen die in soortgelijke omstandigheden verkeren. Dus afgelegen, maar wel een halgebied om grondstoffen te halen om deze compostering te verzorgen dan. Nou, moet even... En je moet dan wel hier naar beneden, naar boven klimmen met een zak hooi. Dus conditie speelt dan ook een belangrijke rol. Voor de meesten in elk geval wel. Zo, nou, dan krijgen we dus de volgende. Komt deze erop. Dus om een beetje te egaliseren. Dat is een 25 kilo. Hoppa. Zo. Nou, dit is niet echt nodig hoor, maar dat is gewoon om de sprietjes onder water te houden. Ja, zoveel mogelijk hoe beter. Netjes gewoon. Hoppatee. Wat bacteriën zijn en wat niet en hoe het komt dat ze kunnen leven of waarom ze afsterven, zou je hier zelfs nu kunnen ervaren om te snappen hoe dit werkt. Je kunt bacteriën dus ook zien als kleinvee. Ze eten, poepen en moeten ademhalen, gebruiken energie, net als een motor. Dus feitelijk niet zo moeilijk te begrijpen eigenlijk. De dingen er overheen, want anders. Dan gaan we hier beginnen. Ja, hem doorschuiven inderdaad. Ja. En dit zijn dus twee experimenten met groenten die ingepakt wordt in hooi. Zo, even netjes. En die stoppen dan ook onder water. Deze kadetjes. Hupsee. Deze kadetjes moeten dus ook even uitluchten. Er zijn er twee. Dit heeft dus 2 dagen staan uitlekken en voorbroeien.
Uiteindelijk is het de kunst om met deze composteringmethode juist niet 1/3, maar om 2/3 van deze oogst over te houden. En dat is nou het unieke hieraan. De compostendans noemen Ja. we dit. Compostdance. In de percolatievorm, ja, dat is echt. Hij is gewoon super spul eigenlijk, maar dan groei je wel schimmel in. Ja. Dit is Percola. ook dat het jus was. Saté jus. Het ruikt naar. Hamburgertjes. En allemaal hopen dat we die krauwen aan erin krijgen. En de broei vindt dan nog makkelijker plaats ook. Maar door gebrek aan ruimte plaatst, lucht, stopt de broei dan. Bij 40, 50 graden en zakt af naar 20. Dat is in een notendop in dit systeem werkt. Dit is eigenlijk het voorgeborgte. Dus hier worden de bacteriën uitgenodigd om een eerste start te maken. Want er is nou zuurstof bijgekomen. Dat is het begin, dus je hebt die lagere trappen. Van 5 tot 10, van 10 tot 20, 30, 40, 50 bacterietrappen. En tegelijkertijd kan hier het overtollige vocht afdruipen, zodat het een evenwicht komt. En dat noem je dus, dat kun je dus het voorgeborgte noemen, oftewel, want dat is natuurlijk een negatieve uitdrukking, een soort voorhemel. Een proeflof. Als je het in een zuinig landbouwmodel zou willen gieten, door een moestuin zo in te richten dat je in potten kunt telen en reguleer je daarmee je compost. Ook kun je de resten gebruiken uit de potten naar de teelt. Dus er is weinig verlies. En dus een haalgebied is voor deze methode essentieel.
Hup, zo, zo. Ah, dat is heel mooi, man. Zo. Dat is toch prachtig, jongens. Als je er hier doorheen kunt steken, zo. Ja. Kijk, dan is het verteerd. Ja. Dat is nog een beetje taai. Nou. Als dit nou inzoomt. Kijk. Dat is vergaan materiaal. Zie je? Dat was dus eens gras of hooi. Er komt nog een stukje. En dat kun je zo. Zo. En dan kan ik je nog iets laten zien. Waar ik aan werk. Hier. Rokken zo. Zo, en zo kun je het inzaaien en dan kun je verder. Ja. Dus dit is de perfecte potgrond in feite. Ja. De perfecte compost. Ja, mooi. Lekker droog. Plakt niet. Scheidend. Oké, nou dat was het. Nou, super. Dat is alles wat een land als zijnde een halgebied nodig heeft. Ook de grootte daarvan bepaalt hoeveel mensen ervan kunnen eten. De afstand tussen halgebied en compostplaats en plantentuin of kas kan vrij groot zijn en dus ook afhankelijk van vervoer. Even weer terug in het vliegtuig ga je opnieuw beseffen dat duurzaamheid niet zo eenvoudig is dan men denkt. Met name als het om compost maken gaat. En dus, nadat ik mijn ervaring heb mogen doen in deze vakantie, ben ik toch maar het boekje over microbiologie gaan lezen. En ja, best wel handig eigenlijk. Vooral als we het dan ook hebben over compostering en gezonde landbouw, waarin je juist die dingen weer horen te kloppen in vergelijking met de natuur om ons heen. Coole knallen. Wat nee. Ik doe beeldgeluid. Mind your step.